Hey Marijke, kom er maar in, schatje. Hi Maya, hoor je mij? Jazeker! Ja, ik hoor jou. Oh, ja, want het is ongelooflijk. Ik ben een treetje hoger gaan zitten vandaag. En dan zal je denken, hoe kan dat nou? Maar ik zit hier namelijk achter op een trike. Ja, en dat in Vliethoven. Dat is wel een gekke combinatie. Misschien denken de mensen, goh, mij ben je zelf helemaal niet goed geworden. Maar ik zit hier op de trike van... Ron. En Ron, hoe komt deze trike nou hier in Vliethoven? Nou, via de stichting van Ende Malatti. En hoe is dat zo ontstaan? Ja, dat schijnen ze al een paar jaar te doen. En wij zijn dus uitgenodigd door de Vliethovendag. Ja, want het is vandaag de Vliethovendag. En dit is een kans om voor de ouderen achterop de trike met jullie een rondje te rijden. Ja, inderdaad. En we doen het normaal altijd. Vooral voor ouderen, zeg maar. Want voor kinderen wordt heel vaak wel gedaan, maar voor de ouderen bijna nooit. Dus wij als stichting zijn, rijden heel vaak voor ouderen, voor bejaardenhuizen en zo. Ja, maar het is ook... Ik zit nu achter op de trike bij jou, hè? Maar ik vraag me af, hoe krijg je zo'n oudere dame alweer op die trike? Nou, vroeger, vorig jaar zie je nog een tillift staan. Dan deze met een tillift. En anders is het gewoon met vereende krachten. Dan gewoon met een paar man, ze hebben iemand zo achter op de trike. Ja, want ik moet wel zeggen, jullie zijn wel beren van mensen wat dat betreft, hoor. Ik geloof wel dat dat goed komt. Maar ik wil zeggen, hoeveel deelnemers doen jullie mee? Hoeveel bewoners konden jullie rondrijden vandaag? Ja, dat legt eraan hoeveel truis er op dat moment zijn en hoeveel mensen er ook zijn die mee willen rijden. Dan waren er dus met z'n tweeën over, dus er waren te weinig bewoners en te veel truis. Ja, dat is alleen maar mooi dat er zoveel jullie doen. Het ook allemaal gewoon vrijwillig namens de stichting, hè? Ja, zeker. Goed. Ja, en tot hoe laat zijn jullie vandaag? Want doen jullie één rondje of meerdere rondjes of doen je een route? Als het goed is, dan worden er twee routes gereden. Ze zijn nu met de eerste route bezig en als het goed is, wordt vanmiddag nog een route gereden. Oh, wat leuk. En als bezoekers kun je ook gewoon even langskomen om te kijken jullie te supporten vandaag? Dat kan zeker. En wat is een route? Weet jij zo waar ze langs kunnen en langs de kant kunnen staan om jullie nog te zien? Weet jij dat zo? Nee, dat is voor ons niet bekend en dat is ook elk jaar weer anders, de route. Ja. Dat is eigenlijk voor, leuk voor de rijder ook wel, hè? Dat je niet precies weet waar je langs gaat. Dat voor jullie ook weer een leuk tuurtochtje is. Ja, zeker. Want anders wordt het allemaal heel eentonig. Dan denk je van, nou, gaan we daar weer langs? Nee, dat weet je van tevoren nooit. En genieten alle ouderen ook? Of is het ook wel spannend? Er zijn heel veel mensen die eigenlijk nooit durven, maar als ze erop gezeten hebben, dan willen ze er nooit meer af. Nee, krijgen alle ouderen ook echt een helmpje op en zo? Nee, alleen een bril. Oh ja. Ja, dat begrijp ik met deze. Ja, nee, dat snap ik. Nou, ontzettend leuk. En vanmiddag mogen dan nog andere bewoners erop? Of willen sommigen ook wel twee keer? Ja, maar als er plaats over zijn, maar als rust een tweede keer ook, dan maakt niks uit. Nou, wat gezellig, want op deze Vliethovendag, er is muziek vandaag, Jordi is aan het zingen, er zijn bikers. Nou, ik moet zeggen, ik vind jullie altijd wel, jullie hebben wel bepaald karakter om te zien. Ontzettend leuk om te zien en die trikes zien er geweldig uit. Je kan dus wat lekkers halen, je kan lekker hier op het terras zitten. Ik zou zeggen voor de mensen, nou ontzettend als je denkt, goh, ik ben toch benieuwd bij Vliethoven, achter de schermen misschien even kijken op het terrein. En zie die truis voorbij komen. Nou, Ron is een ontzettend aardige man, al ziet hij er best spannend uit. Maar dat is dus ook allemaal geen probleem. Dus Maya, ik zeg, start de motoren. Wij gaan ervoor met Rondje. Dit is Rondje Eems Delta. Wij zijn...